Een soort boeren stenen er financieel net best voor. De melkprijzen binnen al jaren tegen leeg en de vooruitzichten strieën min. Want het zaniemde quoteringssysteem, ooit betocht om boeren troch productiebeheersking een stabiel inkomen te verschaffen, liek het nou weer wieken te matten van de vrije merk. Boeren had Sint-Wurg vaker pien in de holle als pien in de reg. Friesland ook volgen de trogzetters. Joet de missie van actievierder Sita van Kijpema in Brussel en Canada. Goedemiddag collega's. Goedemiddag collega's. Eerst een groet aan alle Nederlandse en Vlaamse melkveehouders die ook hier weer vandaag in Brussel zijn. Ontzettend blij dat jullie er weer zijn. En we hopen dat we jullie ook de volgende keer er weer bij krijgen. Want we moeten wel constateren dat deze overheid, deze landbouwministers, bijzonder hardleer zijn. Ik ben boerendochter, trouwd met een boer. En ik vind de melkveehouderij een prachtige sector. En ik vind dat de hele manier waarop op het heden de melkveehouderij verroert. Ik trok politieke beslissingen. Daardoor worden boeren eigenlijk steeds meer in de hoeken draaien. En het is net een respectvol beleid. En dat kan ik net zo best zien. Ik vind hier maar respect met elkaar om te gaan. En de manier waarop wij ons verlegen moeten haast om voor een zo goedkoop mogelijke prijs melk aan te leveren. Die vervolgens met grote marges door die oren in die keten weer verkocht wordt. Dat misbruik, dat druilt mij. Goedemorgen mensen. Vandaag gaan we naar Brussel toe omdat landbouwministers daar samenkomen en gaan discussiëren over de aanbevelingen van de high-level groep. En die aanbevelingen die zijn nogal vaag geformuleerd en geven eigenlijk ook niet zo erg veel mogelijkheden anders dan wat altijd al mogelijk was. Straks is 2015, is er niks geregeld en zitten wij met gebakken peren. Dus daar moeten we zeker wat aan doen en ook weer luid en duidelijk. Is de gezond loslopen, daar hebben wij momenteel minder voor de melkburgers 20 jaar geleden. Terwijl alles vertweevoudigd is. Ja. Ja, nou ja, dat kent toch uit. Wie werkte voor hetzelfde als ons 20 jaar geleden? Voor ons zijn er verdrievoudigd. Ja, ik weet het allemaal. Dat kent niet zo. En dat zijn we gewoon spuugzat. De club moet eigenlijk groter worden. En dat hopen we dus op deze manier ook te bereiken. Dat we toch een klein beetje resultaat kunnen krijgen. En dat er dus meer mensen gaan zien waar we voor gaan. Maar toch zie je ook nog wel weer heel veel boeren nieuwe stallen bouwen. Dat is allemaal van armoede. Een hoop nieuwe stallen staan er ook half leeg, hè. Want die gewoon niet rendabel zijn om de koeien in te doen. Want hoe meer koeien je melkt op het moment, hoe meer je erbij moet. Zo is het op het moment. Hè. Want de kostprijs is 35, 40 cent. En we zitten al een paar jaar onder die kostprijs te melken, dus dat gaat heel niet goed. En dan de Gerda voorop, die zit daar dus in Brussel te praten voor nog meer verruiming van het quotum. Dat is gewoon helemaal fout. We hebben alleen, je houdt dat in de hand en we hebben een systeem in Nederland, we hadden een systeem in Europa en men gooit het overboord. Hoe zou het moeten? Ja, we moeten naar de euro de liter. En we zitten aan de 32 op het moment dus. En als we het gezamenlijk doen, dan lukt het ook wel. Gewoon minder koeien melken. Dan zijn 40, 50 koetjes en dat is beter voor het milieu, voor de natuur, voor de boer zelf. Dierenwelzijn. Maar ja, een liter jenever kost 15 euro, dus ik bedoel, maar een liter melk van €1 is toch niks te gek. Hè? Gezond, eerlijk product. Ik zie hier net een flesje water, moet je kijken. Kijk, dat koop je in de winkel, dat kost €1. Dat lijkt toch nergens op. En wij met ons bloed, zweet en tranen krijgen nog 2,33 cent.
Nou, dat lijkt me nergens op. Bij ons gaat het ook niet goed. Nee. Het gaat gewoon, je krijgt ineens je onderhoud en je bedrijf doen, je doet je vee, dat is het belangrijkste. Maar verder is alles, gaat zagen zo verwaarlozen. Je kan ook niks uitbesteden, want je kunt niet betalen nog. De melkproducenten die hebben ongeveer 1% op het geïnvesteerd vermogen en rendement. De zuivelfabrieken 20% en de retail 25%. En u bent die 1%. En ik ben die 1% en daarom ga ik mee. En trouwens, de meeste van ons verleden jaar ook al. Toch maar een klein groepje eigenlijk. Wel een klein groepje, maar wel een fanatiek groepje. Wat volhoudt. In Nederland vertegenwoordigen we zo'n 30% van de molken. Dus echt lieds ben we net. En er zijn boeren die er al heel bewust voor gekozen hebben om lid van ons te worden. Dus net van huid op persoon het lidmaatschap terugzetten. En wij zijn wel een hele actieve groep die ik in de lidschapsketiet steeds meer invloed kregen. En in Europa zijn we nou natuurlijk al vertegenwoordigen terug jochentje organisaties in 14 verschillende landen. En je zegt ik dat er nog steeds organisaties uit andere landen bij komen. Dus dat dit een soort van minderheidsgroepje is, dat ben ik net mee eens. Wij zijn een kritische groep. En lang niet iedereen is kritisch. Er is een heel soort grijze massa. Maar beleid wordt altijd een verloren terug mensen die het wat doggen en net terug de grijze massa. Het is allemaal zo, hoe moet dat noemen? Uitgeknepen. Ja, zo voelt het. En je staat met je rug tegen de muur. En je wilt met plezier blijven doen. Dat is en dat wordt ons afgenomen. Maar jullie staan echt met de rug tegen de muur, kun je het zo zeggen? Kijk, wij zijn de laatste schakel van de ketting, zeg ik altijd. Wij moeten afwachten wat voor melkprijs krijgen, wat we voor ons vee krijgen. Wij kunnen niet zeggen, ik wil een dupje meer voor de melkprijs of ik wil meer van het kalf. Want dan zeggen ze, hou je boel maar. Het is gewoon net een goed systeem wat we op dit moment hebben. De kostprijs moet eigenlijk betalen we aan de boeren. En dan kunnen we verder boertje. Nou, met een hele product houden. En eigenlijk kennen het wel, dat de boeren het reguleren zoals in Canada. Dan kunnen we krijgen na melken afleveren. Hoe het milieu ik net te belasten met de volle melken wat we ergens dumpt worden met. De boeren in Afrika die hoeven dan ik net concurrentie van ons te krijgen van de melken die het dumpt is door Europa. Dus daarom geven we nou naar Brussel om even te zeggen wat voor plannen we hebben. En als ze dat uitvieren, dan is het klaar wat u betreft. Kijk, wij zijn dan ook wat de jongere boeren. En ik denk dat wij ook de meeste hypotheek hebben. De oudere boeren die weinig hypotheek hebben, die kunnen dit nog wel een tijdje volhouden. Maar dat is bij ons is dat niet meer aan de orde. Wij hebben ook een gezin met kinderen en dat kost allemaal net zoveel. Dus de kosten gaan alleen maar door, maar de inkomsten zijn gewoon drastisch laag. Ik heb ook een tweede tak op mijn bedrijf en dat is dat mijn vrouw buiten de deur werkt. Hè? En daar ben we wel blij om, want daar eten we van. Het komt niet uit de melkveehouderij op het moment. Wij hebben dus als boeren, als minderheid niks te vertellen meer. Dat is het punt. En daar zit het fout. Want vroeger waren jullie een beetje baas van de fabriek, hè? Waren wij baas van de fabriek. Nou, onze grote corporaties, je moet je mond houden, zeggen vertrek maar. Ja, en we horen ik een soort van zeg maar, symbolische actie om aan te tonen van wat dus betreft de binnenzitting. We zijn maar een duizendtal melkveehouders hier in Brussel. Daarvan een 70 tot 100-tal Nederlandse boeren uit heel Nederland. En de rest komt uit de rest van Europa. Frankrijk, Duitsland, België, Luxemburg, van alles. Mooi waar! Ja, heel mooi waar. Tref het, Jood. Ongeluk gebeurt met een vrachtwagen en daarom zijn er net zo volle boeren die staan hier in de file.
de buitenkant van de boerderijen kun je vaak net zien hoe het aan de binnenkant erheen loopt. Je hing je over het algemeen je smarige was net graag goed. Als het meer mooier gaat dan de meeste boeren, die zul je dan niet meer. Want het gevoel dat je nog generaties lang, dat jou degene bent die het lucht u doet, dat is voor boeren verschrikkelijk. En de meesten die hebben daar, nadat ze stoppen, binnen heel lang last van. Jetzt kommt der EMB-Vorstand und befreit uns aus dieser Abhängigkeit. Wat ze voor ons versioen hebben. Contract nemen zonder dat er een prijs aan zit, zonder dat er maar kosten rekening houden wordt, dan ben je slaaf. En dan moet je het rollen. Met een goede positie hebben en dat willen wij. Bij ons lemmen die kuren veel sneller dan die agrarminister wist vorig jaar. Man weiß, wie schwer die Krise war. Sie wissen auch, dass die Bauern voriges Jahr, und das haben die European Dairy Farmer berechnet, so das ist dann doch die Elite. Diese Elite hat nun 2 Cent pro Stunde verdient in 2009. Und man will uns haben nach einer Weltmarktpreise von 20 bis 25 Cent. Also wirklich, ich bitte die Polizei, aus wegzugehen. Die Polizei sind nicht die Gegner, die wir ansehen. Es sind die Landwirtschaftsminister, die sich drinnen versammeln. Sie sollen sehen, dass wir das nicht akzeptieren. Und bitte, schmeißt alle Stiefel, alle Sitzenpullis, alle Kleider über die Absperrung. Bitte verbrennt sie nicht, schmeißt sie rüber. Jetez les bottes, ne les brûlez pas. Jetez tous les bottes pour montrer qu'on n'est pas prêt à produire sur les choses. Allez les agriculteurs, les producteurs. Ik ben blij dat er dus een hoop uit heel Europa collega's waren. Want als van die Hollanders moesten hebben, dan kwamen er denk ik niet zo nog van terecht. Maar je kunt dus zien dat het in heel Europa leeft en dat voordat je een boer aan een actievoerder krijgt, dan moet er nog heel wat gebeuren. En het blijkt wel dat er een hele hoop mis is in de landbouw. En alles is duurder geworden en de melk is goedkoper geworden. Maar waar leeft u dan van? Ja, interen. Geld halen bij de bank. Ja, het is een keer op, hè. En dit is strijd, hè. Je gaat ervoor, je vecht door, maar het is niet eerlijk. En daar willen we wel wat aan veranderen. Proberen. Uiteindelijk hebben de boeren het zelf in de hand, want als ze stoppen met melk leveren, dan moet je kijken, dan is alles in één anders. Binnen een week. Binnen een week. Maar dat doen jullie niet? Die boeren zijn niet massaal. 2001. Wij worden hier nou gefilmd, hè. Mijn collega's staan in Nederland, mijn naaste buren staan me uit te lachen. Kijk, hij zit echt. Als je een zoon boer wil maken, dan moet je eerst die jongen een miljonair maken, dan kan je een boer maken. Je moet je kinderen ondererven, de rest van je kinderen, je moet zelf in een molen wonen. Dan kan je toch geboren worden. Met dit landbouwbeleid. Nou, en dat noemen ze dan christelijk. Vrouw Verburg voorop. Ze moesten over de hartstikke schamen. Zet dat maar uit. Ik heb gezegd. Hoe oors is de stemming onder de boeren in Canada? Dat Sita van Kempema een dag na de demonstratie aankomt van een werkbezitter. Halifax is van een soort boeren een plak met betschutting. Want hier, onder verneemde Pier 21, lijnen de boten met de eerste emigranten om. En kijk op dit plak is dit keer ook de iergeerkomsten van de Dairy Farmers of Canada. De boerenorganisatie die ervoor zorgen dat ze in Canada op dit stuit van $25 voor de melk krijgen. Haast 2 keer zo vol als in Nederland. Dijkstra, oké. Dit is die vrouw, Bethany. Hi, Sita. En wij zijn hartstikke blij dat je hem gewoon kan binnen. Je hebt nu schoon even Janne. Ik zal eens in mijn tafel binnen kunnen. Ja.
Dit is Rein-Jan Dijkstra. Hij zit in het landelijke bestuur van de Dairy Farmers of Canada. Dijkstra komt van de Kniepe en is boer in New Brunswick. Hier is Rek actief in de plaatselijke afdeling van de Dairy Farmers. Want elke provincie had zijn eigen kantoor, die is hier in Sussex. Oké, dit is dan het kantoor. Ashley had vooral het meisje van de melkriederij. Steven, die is helemaal de melkriederij. Cassandra, die zit daar en die is dus over de producer pay en zulke dingen meer. Ik ga hier uw melkersstoeltje. De draait poorten die eronder zitten, die hebben alle een nummer. Haal je een van die poortjes eronder bij, dan kun je er net op zitten. De drie poortjes die we dus hebben, is de import controls. Terug de grenzen dicht te houden. Productieplanning, dus via de quotas die we hebben. En de producer price setting mechanisms die wij dus als boeren hebben hier. Als er één ouder is, dan weet je wel de tulle valt om. Eén daarvan is de price setting? Ja. Hoe wordt die nou zet? De prijs werd mij zetten met een cost of production study. Oftewel een boekhoudsysteem dat die boeren die er aan mij doen, en dat is ongeveer 3% van de boeren die er aan mij doen, die houden alles bij hoe hun kosten opgebouwd worden. De totale kosten worden opgeteld, verdeeld over de hoeveelheid melk die ze leveren. En daar hebben we een gemiddelde van aan dat 50% van de boeren die er aan mij doen, oftewel 50% van alle boeren in Canada, dat die dus die kosten weer waarom krijgen. En kosten effectief wat je kennen. Dat is dus gewoon zo'n van Safvolle. Kost het om een liter melk te Inderdaad. Dus dat ik doorbrengt. Inderdaad. Wij zijn met uw zeizen thuis. 2 jongens moeten boer worden, één famke wil boer wezen. Begin met één plaats. Wat doe je dan? Je zet je oren plakken op. Wij zijn in 79 uit de Kniepen Weigang met Heide Mem, 2 jongens. En we zijn begonnen in Havelock, hadden nog een plaats bijgekocht in Salisbury. Daar zitten wij inmiddels op. En die hebben we nu, Sonny alleen hebben we die uitbreid met nog een plaats bij de Capian. En we melken nu op die beide plaatsen om 150 kei, 160 kei, zoiets. Maar die hoeveelheid quota die erbij hebt. Zou je in Friesland Borkje kennen dan nog? Oh nee, beslist net. Net op die manier. Nee. Waarom niet? Het is uit klaaierij. Een oorbeet is er net voor. We hebben wel vaker uitnodigen, vooral terug provincies hier in Canada, om eens te vertellen over de DDB of de EMB. Deze keer wie ik uitnodigen om eens even gewoon te zien van hoe doen zij eigenlijk hun vergaderingen, waar praten ze over, waar staan ze voor, wat zijn de onderwerpen bij hun die belangrijk zijn. En als daarjeder. En uiteindelijk heb ik nog even wat zijn hoe de situatie in Europa, dat we op fysiek. En ja, boeren kwamen later bij me van dat ze dat wel heel indrukwekkend vonden, omdat de waarde van hun eigen systeem daarop voor hun weer duidelijker wordt. Om er nog harder voor te lobbyen en te vechten dat het er blijft. What's the secret of your system? The stability it provides in the market, because you know how much import is coming in. So you can then plan your production based, you know that no more than 6% of the market, as an example, is going to be cheaper imports. So then you can plan your production and your price setting for the other 94% of the market. So that is the stability. That's really, the whole system is built upon the idea that it's a predictable, stable system, that you know what's coming in and you are then able to produce to the remaining market and set a price. The bad side is that it seems to be a little bit out of sync with trade liberalization, which all countries are embracing now. And so it seems a bit anachronistic. You know, it seems a little bit old-fashioned because it is from an earlier time, and
every government, including the Canadian government, has embraced the idea of trade liberalization. And then it ends up defending, say, 300% tariffs. That's a tough sell. So, some dates about the crisis in the dairy sector. We had very low milk prices, from 17 cents to 28, and even for months. The European dairy farmers, that's a group of farmers that is often seen as the elite, their average income per hour was 2 euro cents. Their critical milk price was 34.8 cents. So that's the price that you can pay your bills. The biggest difference between our quota system and your supply management system is you. You have the power and you can negotiate about the price and about the volume. We have a quota that is run by politicians. We hope we can have a better system in a few years' time. There's a lot of work to be done, and we are learning from you a lot. Thank you very much for the opportunity to tell something about Europe. Europe, by deregulating, is going to create a lot of pressure on dairy prices internationally. We've already seen that, and it will not help the situation. Europe is one of the largest exporters. There's not a lot of export of dairy product in the world, but Europe has got such a big milk production for domestic that if they export a little bit, like US, it's a big quantity. So I think by them getting rid of the quota, is they're creating more pressure, more headache. They'll have to subsidize their industry even more, and other countries will have a lower dairy return. So I would say that we never seen that before. Like Europe has had a quota now for a good 15, 20 years. So I think Europe really should reassess their position on dairy and dairy quota. All we're asking is for a little cheese, just a little bit, just a little bit. C-H-E-E-S-E, mozzarella on chili. Serve it to me, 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 serve it to me. Ik ben in Manitoba ben ik voorzitter van de Manitoba Promotiecommissie. En dat heeft me naar de nationale, of naar de Dairy Farmers of Canada board gebracht. En daar ben ik sinds verleden jaar oktober ik voorzitter geworden van de promotieprogramma. Ja, waarom vind je dat zo belangrijk, die promotie? En waarom doe je dat zelf? Wij zijn natuurlijk in het supply management system. Dat betekent dat de enige markt die we hebben is de Canadian market. En als we nou groeien willen, dan moeten we meer mogelijk in Canada verkopen. En dus voor een boer is het belangrijk dat als er wat groei op een boerderij commercieel, dan zal er meer melk verkocht worden. Dus daarom is het belangrijk voor ons om dat in eigen hand te nemen, zodat de Canadian consumer weet dat wij niet alleen nog melk produceren, maar ik een product heb dat 100% Canadian en dat is vertrouwd en kwaliteit heeft. Do we really know what's in our milk? Just because it says this, we heard there could also be this. And who knows what else? All milked from cows that very well may look like this. So can we only trust certain kinds of milk? If I buy this stuff, am I playing Russian roulette with my family? Oh wait, we live in Canada. Not only do we dominate the most important sport on the planet, we don't allow this kind of stuff to happen. If a cow is sick, it's treated outside of the supply line. In Canada, there are no growth hormones used on dairy cows, ever. Ik heb al meisjes gehad die uit Nederland kwamen. Die begonnen hier te borken en die zeiden ze mij, wat is dit voor flauwekul dat wij hier reclame al hier moeten betalen. De hoofdovers maken dit in reclame voor auto's. Ik zei, nee, maar wij groeien de merken en als de quote groeit, dan krijg je meer quotum en moet je meer melk leveren. Dat is die quotum van ons. Dat houden wij zelf in de hand. En dat is wel, ja, het is juist succesvol. En wat is het boodschap waar je hem overbrengen wil? Dat melk is juist gezond. Okay, kids, stop with the playing. Time to come inside. Must drink
milk. Ja, kijk, zit hoeveel je hield om erin steken per jaar in die reclame? Ja, Dairy Farms of Canada in totaal, de budget is 60 miljoen in alle reclame in dit land. Must drink more milk. Dit is al de cottage cheese. Hier hebben we dus al de season, de diverse season. Dit is al je industrieproducten, industrial milk. Ja. Dan heb je hier de melkproducten. En dan vooral dit hier, dat is voor u belangrijk. Ja. Dit zijn provinciale producten die in de provincie gemaakt worden. Northumberland in Miramichi en de Baxters in St. John. Ja. En nou ja, eerst wel de prijzen zien wat ze ervoor je hebben worden. Ja. Als vers, lijn door de overheat. Ja. En dan ga je hier de fjouwer die te pakken voor 4,99. Scheelt het nog op bij de prijzen in Nederland? Het scheelt wel, want dit is dan 1 liter molken. Maar weinig vet, ik het zo zeg, 1,83. Nou, ik denk dat zeg maar Campina molken, dat is dan merkmolken, ongeveer op een euro zit. Dus dat maakt het wel verschil, ja. Maar ja, meestal moeten natuurlijk voor de subsidies ik weer betalen. Dus dan, dat moet je er eigenlijk weer bij tellen. Maar Kees, nou sinds dat toch het Canadese systeem, de consument meer betelt? Misschien als consument wel, maar als belastingbetaler denk ik net. We trots per saldo minder erom kwijt binnen. Ja, hoe zit dat? Ja, wij hoeven er geen belasting voor te betalen. In Nederland, in Europa, in algemeen, in Noord-Amerika, daar moeten mensen betalen in belasting. En die belasting krijgen wij in subsidies bij bron. Ja. Dat is het geval net. Nee. Dus de consument had een keus. Ja. Wat ze niet hebben willen, dan hoeven ze net een keepje. Can I ask you a question? Okay. Do you know how much a farmer gets for 2 liters of milk? No. Half of it, maybe? No. A quarter of it? I don't know. I don't know, maybe $2. $2? I don't know. I don't know. Usually the distribution takes a lot of it. I would hope that they get at least $2. Well, it's $3.19. Hopefully they're getting $1.50. That's exactly right. Really? Okay. I was brought up on the farm, so I... In Holland, the farmer gets paid here for 75 cents. For that same? Wow. So you see, we have a regulated market here in Canada, and that's a good thing. But all around the world and every other aspect, we're taking away those regulated markets, and it's terrible. We need food that comes from our place. It make us grow, and I think it's supporting the local farmer markets. I mean, it's just what we have to do. Taking away the regulation, it just create catastrophe like you seem to be having in Holland. Het Canadese systeem ken net in Nederland. Het zou in Europa kennen, maar je moet het wel aanpassen aan de Europese omstandigheden. Een systeem van 1 op 1 kopiëren is nooit mogelijk. Maar je moet er leren. En dat is ook een beetje mijn opdracht tot nota aan de politici west. Zie nou eens serieus naar dat systeem. Zie wat de sterke kanten binnen, wat de minder sterke kanten binnen. En broek die ervaring die je hier nou leert hebben, broek die om in Europa een goed systeem deel te zetten. Wat rug doet aan de positie van de boeren, wat rug doet aan de positie van de burgers en wat rug doet aan ons hele milieuvraagstuk.